Wat weer van de morgen een prachtige opkomst van de zinnen. Een jip reed loft. En wat zei dat? In de maandtijd de loft reed, in de midden of in de joentijd werd er in de sleet. Nou, zo'n spultje is het dan ik. Maar het bleef van de morgen nog lang droeg, hoewel de bewolking wel kwam. En het koud omvielde, wetterkoud. Wel de verwachting van joen en vannacht. Joen en vannacht nog altijd een protte bewolking. Kans op wat hele lichte ruin, maar het stelt net vol meer voor. Kans misschien ook wel op dampbaar of mist. Temperaturen 8 tot 10 graden. Een zuideest en zuidwestenwind aannemend zwak of matig. Dus restig waar. Morgen, het wordt een dag mooi. Zat het nou lijkt het droeg waar. Droeg waar, in de maand de meeste bewolking, in de midden de meeste zinnen en de temperatuur zou om en bij de 15 graden heen. De wind zuid-zuideest en die is matig en vrij krachtig. In de nacht alweer rein en dat brengt me bij het weekend steeds maar uit vooruitzicht. Sneeuw, een dag mooi jestig waar, een dag mooi betiden rein. Soms ik flink wat rein, ja wel eens even een droegere periode, maar dat is dan ik. De zinnen komt er net aan te pas, temperatuur 15 graden en een stevige wind uit het zuiden en zuidoosten waai. Maar dan komt de sneeuw en dan dacht het, wat denk ik nog nice meer waar, want de zin is erbij, een enkele bui, maar de temperatuur is prima, 18 graden. En dan komt de manje, een droege dag, maar zinnen en een temperatuur om en bij de jontje, misschien op plakken wel 20 graden. Hoe nice meer waar sprutsen, dat is het dan ik. En we moeten morgen maar weer even in het waarsjen.